Maar was ze maar te gast, dat was nog leuker geweest. Maar goed, we hebben er nu wel via beeldverbinding. Maar eerst even, als ik tegen jou zeg, Arnoud, wat is nou een van de meest iconische Nederlandse nummers die jij kent? Het dorp van Zonneveld. Hoe is het mogelijk? In één keer raad. En Toon Hermans, hè? Ik hou van jou. Dankjewel. Ik ook een hele mooie. Ik ook van jou. met die appelsprei. Ja, de tafels op de Appels op de tafelsprei. Ja, dat vind ik niet zo'n leuk liedje. Ja, dat vind ik heel erg. Ja, vind ik ook prachtig. Goed, we gaan naar Lisa Lobes, want die raakt namelijk een... Die raakt namelijk een gevoelige snaar met een bijzondere bewerking van het nummer van Wim Sonneveld, Het Dorp. Wat natuurlijk eigenlijk ook weer een cover is. Ja. Lisa, voordat we over het nummer gaan praten, en we gaan het natuurlijk ook even beluisteren, clip even bekijken, alles. Hoe gaat het met jou? Ja, nou, omstandigheden wel goed. Eigenlijk, het is natuurlijk een bizarre tijd waar we in zitten. Maar gelukkig ben ik gezond, voor zover ik weet. Ja. Dus dat is nu het belangrijkste, denk ik. Ja, dan zeg je, met mij als mens gaat het goed, maar met jou als artiest denk ik niet ook. Nou ja, kijk, het had veel slechter gekund, maar ik maak me wel een beetje zorgen over de toekomst. Ja, omdat als er nu gesproken wordt over dat we moeten gaan wennen aan die anderhalve meter samenleving en dat het voorlopig nog wel even zo blijft, dan denk ik dat dat voor de culturele sector en voor de horecasector, denk ik, het allermoeilijkste wordt om dat te realiseren. Want het is gewoon eigenlijk helemaal niet te doen natuurlijk. Nee, je kan niet in een theater op anderhalve meter afstand van elkaar gaan zitten. Dan kun je die zaal niet vullen. Dan, nee. Ja, dat, ja, het geldt niet... natuurlijk ook voor evenementen, voor de reisbranche. Weet je, de kappers, de schoonheidsspecialisten. Waar niet voor? Eigenlijk, ja, wij hebben eigenlijk in zo'n radiostudio kun je nog enigszins met anderhalve meter afstand je programma doen. Jawel, maar er blijft weinig over. Fysieke gasten in de studio. Het is leuker als Lisa hier bij ons staat. Dan is dat gesprek toch anders. Ja. Dan dat je toch weer via zo'n schermpje met elkaar zit te praten. Dit is juist wat we de afgelopen jaren steeds hebben gezegd. Jongens, doe dit nou niet, weet je wel. Die social media. Ja. Blijf contact met elkaar houden. Fysiek contact, dat is gewoon het beste wat er is. En dan krijgen we dit. Ja. Hoe lang verwacht jij dat dit gaat duren? Want ik las net toevallig een interviewtje met Dries Rolfink. Die zegt van ik ga ervan uit dat ik tot 1 augustus niet kan optreden. Hoe zie jij dat? Ik denk zelfs dat het dit jaar helemaal niet meer gaat gebeuren. Nee. Dat is echt een gevoel wat ik heb. Ik denk, nou, of misschien het laatste kwartaal. Maar ja, anders echt pas vanaf volgend jaar. Ik denk echt niet... ik zie het gewoon niet heel rooskleurig in. En ik wil ook helemaal niet... ik ben geen doemdenker of zo, maar ik probeer gewoon realistisch te kijken naar hoe het zich allemaal vordert en zo, de hele situatie. En er zit gelukkig dan wel een kleine positieve verandering in. Maar ja, dat is nog zo, ik kan nog zo weinig over zeggen. Ik denk echt gewoon niet dat optreden er dit jaar nog in zit. Nee, het hangt ook allemaal af van of we dat virus enigszins onder controle krijgen en dan dat vaccin er tegen, pas dan kan je de boel losgooien. Ja, het is ook echt... Ik ben er wel al een beetje klaar mee. Ik denk iedereen. Maar ik was in Japan in januari toen dit allemaal al begon. Ja. Dus toen maakte ik het al van redelijk dichtbij mee. En toen merkte ik al dat er vanuit Azië veel meer nieuws kwam dan vanuit Nederland. En dat vonden wij toen al best wel gek. Dat we dachten, maar waarom wordt er helemaal geen aandacht aan besteed? Want blijkbaar is het echt een serieus ding. Dus ik loop al sinds januari met dit, dat ik dit weet. En dat ik ook al toen al zei van, nou, dit gaat gewoon de hele wereld straks aan. En dit gaat compleet uit de hand lopen. Ja. En helaas had ik gelijk. Ja, inderdaad, helaas. Ja. Toch, wij horen veel van vooral creatieve mensen. Die zeggen, nu doordat mijn agenda zo leeg is en dat ik niet naar buiten toe mag, word ik meer gedwongen om op mijn eigen kamertje mijn muzikale vrije creativiteit de vrije loop te laten geven. Dat is bij jou ook een beetje het geval, hè? Althans, gedeeltelijk. Gedeeltelijk. Ik moet ook zeggen dat ik hier best wel van geniet eigenlijk. Dat ik even niks hoef en dat niks verplicht is. Want ik heb de afgelopen 3 jaar best wel met burn-out klachten rondgelopen. En die periode moest ik ook van alles. Dus ik had ook niet de tijd om rust te nemen. Wat ik nu dus wel heb en nu... Dat vind ik dus nu wel prettig, dat ik eigenlijk alles op mijn eigen tempo kan doen. Want er wordt toch niet echt iets verwacht. Maar ik vind het wel fijn. Ik zit nu in mijn studiootje. Ik kan hier de hele dag gewoon lekker muziek maken als ik daar zin in heb. En als ik daar geen zin in heb, dan doe ik het ook gewoon niet. Nee, je hoeft niks meer per se te doen. Ja. Is de studio ook in Almere? Nee, alle vrijheid. Ja. Oh, oké. Okay. Thuis. Precies. Oké. Ja. En al je gouden platen hangen ook achter je, zien we.
Mooi, hè? Toch iets om trots op te zijn, hè? Zeker. Ja. Nou en of. Maar alleen, er is nog genoeg plek aan de muur. Ja, precies. Moet je wel eerst de kerstverlichting weghalen. Ja. Nee, dat is toch gezellig. Ja, dat is hartstikke leuk. Ja. Hey, even dat lied, hè. Het dorp van Wim Sonneveld. Het heet helemaal niet het dorp. Mm-hmm. Het heet Niet Alleen. Nee. Maar het is wel, het is dus de melodie van het dorp. Maar er is een bijzondere tekst opgeschreven door ook een heel bijzonder iemand. Ja, klopt. Het zit zo. Ik had een tijdje geleden een stukje gepost op Facebook over mijn kijk op de hele crisis waar we nu in zitten. En een van mijn volgers, die had daaronder gereageerd met een stukje tekst. Wat ze dus had bedacht op de melodie van het dorp. Ja. En ik was daar heel erg door geraakt. En toen heb ik haar een berichtje gestuurd van... joh, is het niet een idee om die tekst verder uit te werken? Dan kan ik kijken of ik er eventueel wat mee zou kunnen doen. Het was op dat moment ook helemaal niet de insteek om het uit te brengen. Ik was gewoon nieuwsgierig naar waar zij dan mee zou komen. Ja. Maar dat beviel eigenlijk zo goed dat ik gelijk aan de slag ben gegaan. Ik heb mijn pianist gevraagd of hij het wilde inspelen. En ik ben... ik heb hier dus in mijn studio knijterhard gewerkt. Want het was voor mij moeilijk, omdat het in het Nederlands is. En ik niet gewend ben om in het Nederlands te zingen. Nou, sterker nog, je hebt dus dat volgens mij nog nooit gedaan. Want ik kan me nog herinneren dat je hier een keer was, dat we het erover hadden. Van waarom breng je niet eens een keer wat Nederlandstaligs uit? En toen zei nee hoor, het is niks voor mij, het is Engels. Maar waar corona al niet toe in staat is eigenlijk, hè? Ja, nou, het is niet dat ik nooit wat Nederlandstaligs gedaan heb, hoor. Maar niet officieel uitgebracht. Ja, precies. Nee. Omdat ik daar gewoon moeite mee heb. Ik vind het gewoon heel lastig om in het Nederlands te zingen. Ik heb hier echt staan ploeteren bijna een week lang in de studio om gewoon die uitspraak goed te krijgen. En de hele melodie of de manier waarop Wim Sonneveld het dorp zingt, mm-hmm. is natuurlijk heel mooi en heel dansend. Ja, ik heb die timing niet van nature. Dus ik heb daar wel echt even... Het is ook gevaarlijk om aan zo'n nummer te komen, hè? Want het is natuurlijk... Ja. Karen Bloem heeft het gedaan en nog wel wat andere artiesten. Karen deed het dan toevallig heel erg goed. Maar er zijn ook wel eens versies geweest dat je denkt... dat mag je eigenlijk niet aankomen. Ben je niet bang voor die kritiek? Ja, zeker. Daarom vind ik het ook... Ik heb echt geen ogen dicht gedaan vannacht. Ik ben al de hele dag misselijk. Ik heb echt zo'n brok in mijn keel van de spanning. Omdat ik weet wat het liedje voor heel veel mensen in Nederland betekent. Ik weet dat heel veel mensen daar heel veel waarde aan hechten. En dan is het wel een risico wat je neemt. Maar ja, weet je, het voelde voor mij goed. Dus ik dacht, ik ga het gewoon doen en ik zie het wel. Weet je, het kan twee kanten op gaan. Het kan of goed gaan of totaal verkeerd. En tot nu toe zijn alle reacties eigenlijk heel positief. En daar ben ik heel blij mee. Nou, ik vind, je zegt het zelf al, laten we het maar gewoon doen. Laten we het maar gewoon gaan draaien. Hier is Niet Alleen, tekst van Monique Friskus, Lisa Loos. Dank je wel. Steeds denk ik aan die fijne tijd, een kopje koffie zonder spijt, een dikke knuffel van mijn vrienden. Zo samen zijn voelde vertrouwd, is waar de mensheid vast op bouwt, gevoel van troost in barre tijden. Ik weet het, ooit komt het weer goed, die hoop dat geeft de mensen moed, laat de angst je nu niet leiden. Wij zijn nu allemaal gelijk, geen onderscheid in arm of rijk. Samen moeten wij bestrijden. Vertel dan later aan je kinderen dat niets vanzelf wordt weggevaagd. Laat zien dat wij toen samen streden en dat gevoel steeds bij je draagt. Jou ook soms dat moment dat je de mensheid niet herkent en liefde even lijkt te schuilen. Pak in gedachten dan mijn hand en zet je zorgen aan de kant. Kom stiekem op mijn schouder huilen. De tijd geeft aan waar wij nu zijn, voor groot of klein dezelfde pijn. Verenigd zijn kunnen we leren. Maar blijf geloven in elkaar, dan spelen wij dit samen klaar. En zullen wij dit overwinnen? Vertel dan later aan je kinderen dat niets vanzelf wordt weggevaagd. Laat zien dat wij toen samen streden.
dat gevoel steeds bij je draagt. Geef mensen kracht en deel oprecht hetzelfde doel waar men voor vecht. De bitterheid verdwijnt voor even. Sta op, maak ouderen weer blij. Die tijd die komt en zijn we vrij om vol met passie weer te leven. Dwars door die zure appel heen, je weet je bent nu niet alleen. Daar moet een ieder nu naar streven. Vertel dan later aan je kinderen dat niets vanzelf wordt weggevaagd. Laat zien dat wij toen samen streden en dat gevoel steeds bij. Nou, volgens mij hoef je je nergens voor te schamen, Lisa nee. Lois. Nooit alleen. En weet je wat ik word er ook emotioneel van, moet ik je heel eerlijk bekennen. Nou, weet je, omdat het toch confronterend is dat alles wat zo normaal was, nu niet meer normaal is. Nee. En ik heb zo vaak, want ik woon vlakbij Amsterdam, dat ik die stad in ging en denk, gadverdamme, al die mensen, ga toch eens weg. Die loopt voor mijn voeten, alles irritant, weet je, luidruchtig. Ja. En nu denk ik wou dat ik in een twee keer zo drukke stad liep. Ja. Oh, ik word er zelf nu ook een beetje emotioneel van. Nee, maar het is, het is een combinatie. Je wordt zo met je neus op de feiten gedrukt. Ja. Ja. Je zit ook gewoon te houden. Dat heb jij bijna nooit, hè? Nee. Oh, nee. Jongens. Dat is helemaal de bedoeling misschien ook. Maar je wordt een beetje door overvallen. Weet je, mij alleen maar mooi. Weet je, dit is juist... Dit is ook... Toen ik haar tekst voor het eerst las, was dit ook mijn reactie. En dan helemaal in combinatie met die beelden. Dus ik heb mensen, heb ik dus mensen gevraagd of ze beelden wilden insturen. Van hoe zij deze periode ervaren. Ja, en mijn hart breekt ook als ik zie dat een ouders een verjaardag van een kindje wat 1 is geworden moet vieren achter een laptop. Weet je wel, dat ik denk, jezus, waar zijn we in beland, joh? Dat is zo bizar gewoon. Ja, dat dus is het ook. Waar zijn we in beland? Ja. En het is zo, maar het is ook zo dubbel. Want de ene groep zegt van ja, want zo iemand, zo'n kind wordt maar 1 keer 4 of 5 of 1 keer 18 en weet ik het wat allemaal. Mm. Maar die wordt ook wel weer 1 keer 6 en die wordt ook wel 1 keer 19. Met andere woorden, dan doe je toch volgend jaar. Maar sommige momenten kun je gewoon niet met 1 jaar uitstellen. Dan is gewoon het hele gevoel weg. Of zeg ik iets geks? Nee, het is niet gek. Nee. Er zijn op dit moment ook mensen die vechten voor hun leven. En iedere dag is er voor hen weer eentje. En die zeggen van, die hebben geen verjaardag volgend jaar meer. Die dachten van, ik vier nog 1 keer met mijn jubileum. Of ik ga nog 1 keer op vakantie of een tripje met de familie. En ook dat is weg. Het moet ook niet te negatief zijn natuurlijk. Maar dat vind ik juist ook het mooie. Dat een soort strijd uit dit liedje blijkt. Weet je, vertel het later aan je kinderen. Zoals we nu grappen doen over de autoloze zondagen en zo. En al die dingen die we al wel hebben overwonnen. Maar we zitten nog aan het begin. Maar het zorgt voor zoveel saamhorigheid en een eendracht. Ja. En hoe groot of hoe klein het leed ook kan zijn, of de problemen die je ermee hebt. Ik vind dat dit liedje van zichzelf natuurlijk al heeft het zo'n volwaarde voor ons. Dat als je dit hoort, dan denk je van dit zijn wij. En dat heb ik ook met dit liedje. Ja. Dit zijn wij. Nou, fijn. Dank jullie wel. Super. Heel mooi. Goed, wat gaat er mee gebeuren? Wordt het groots uitgebracht ook? Ga je ergens mee in een show? Kom je in een talkshow of wat dan ook? Ja, heeft Jinek al gebeld? Dat staat allemaal uit. Ja. Nee, dat staat allemaal uit. Dat is even afwachten. Ik weet niet of het wordt opgepakt. Kijk, het is ook. Het zou fijn zijn als het zou gebeuren. Tuurlijk ga ik daar niet over liegen. Maar nogmaals, het is niet mijn insteek geweest om dit te doen. Ik heb dit niet gedaan omdat ik dacht, nou, dit wordt een succes. Ik wilde dit gewoon doen, omdat ik denk, we zitten allemaal in hetzelfde schuitje. Weet je, iedereen ondervindt hier problemen aan. Of inderdaad, hoe groot of klein dat ook is. We zijn nu gewoon even allemaal gelijk. En ik wilde dat gewoon nog even extra duidelijk maken. En mensen eigenlijk een soort van hart onder de riem steken hiermee. En het maakt me niet uit wat ermee gebeurt. Want weet je, ik vond het heel fijn om dit te kunnen doen. En ik heb er heel veel plezier aan gehad. Mm-hmm. En wat er verder mee gebeurt, dat maakt me eigenlijk niet meer uit. Weet je. Nee, ik vind het al heel bijzonder om jullie reactie te zien. Weet je, dat is voor mij
waarom ik dit soort dingen doe. Dat is waar ik mijn voldoening uit haal. Ja. Nou, wij gaan ervoor pleiten om in ieder geval bij ons op de playlist te zetten. Ja. Zodat we nog maar vaak mogen huilen, Arno. Please. Thanks. Dat is goed. Goed, Lisa. Niet te vaak, jongens. Kom. Nee. We moeten ook nemen. Blijven lachen. Het klinkt nu net alsof het allemaal... Ik bedoel, wij hebben natuurlijk eigenlijk helemaal niks te zeiken ook, weet je. Wij kunnen gewoon naar ons werk, Arnoud en ik. Ja. Je hebt gezonde kinderen, Arnoud, en een lieve vrouw thuis. En, ja, gezondheid is 1, 2 en 3. Daarom, weet je. Ja. Dus het kan vele malen erger. Maar het is omdat wij zo verwend zijn geweest, eigenlijk ons hele leven, is het nu gewoon toch een soort bittere pil. Zeker. Je hebt heel veel dingen altijd voor lief genomen, eigenlijk. Ja, en als vanzelfsprekend. Je een beetje achter. Ja, precies. Ja, we moeten naar het nieuws en ook nog de Dana winnen. Dus helaas moeten we stoppen. Helemaal goed. Geef niks. Dank jullie goed. Wel. Goed. Dank je wel. Ongelooflijk veel succes met deze prachtige plaat. Dank je wel, Lisa Loos. Dank jullie wel, jongens. Thanks.